Hoofdstuk 5, meetkunde. Hoofdstuk 5.3, dat gaat over vraagstukken. Eerste deel, oefeningen, pagina 209. Dat is het eerste deel voor BZL 5. Eerst gaan we eenvoudig beginnen. We gaan zijden en hoeken berekenen in rechthoekige driehoeken. Dus wat gaan we doen? We krijgen ofwel twee zijden, ofwel een hoek en een zijde. En dan ga je de hoek moeten berekenen. In het vorige stukje heb je gezien hoe je met de rekenmachine van een sinus van een hoek naar een hoek moet gaan. Dus de inverse sinus is sinus min 1 op je rekenmachine. Dit gaan we hier nodig hebben. Dus, eerste oefening, nummer 1. We gaan ze alle vier maken. Jullie maken de remediëren. Je hebt een rechthoekige driehoek ABC met schuine zijde BC is 5 meter. De rechthoekzijde is 3 meter. En wat wij nodig hebben is hoek B. Je duidt telkens op je tekening aan, dus hier in het rood met een vraagteken, wat je nodig hebt. Alleen zo kan je eigenlijk gaan nadenken, wat heb ik gekregen en wat heb ik nodig? En altijd met die drie gegevens ga je weten, is het sinus, cosinus of tangens? Sos castoa, sos sinus is de overstaande rechthoekzijde op de schuine zijde. Cosinus is de aanliggende rechthoekzijde op de schuine zijde. En de tangens is de overstaande rechthoekzijde op de aanliggende zijde. Goed. We altijd vertrekken van uw hoek. Altijd. Of dat die nu gekend is of niet, dat maakt niet uit. Je vertrekt van de hoek. Die ofwel gegeven is ofwel moet berekend worden. Dus hier hebben we als hoek, hoek B. De hoek B, ja, dan moet je nu gaan nadenken, wat ken ik daarvan? Je neemt een kleur, ik ga blauw nemen. Ja, en we gaan bij de gegevens opschrijven of het de aanliggende, de overstaande rechthoekzijde is of de schuine zijde. Ik heb dat net al genoemd. 5 is de schuine zijde, dus S. 3 ligt aan de overkant van hoek B, dus dat is de overstaande rechthoekzijde. We hebben een O en we hebben een S, dus we zitten bij SOS. Ja. Dat wil zeggen dat we met de sinus gaan werken. De sinus van de hoek B is gelijk aan. We gaan werken met lengtes van zijden tussen rechte haken, ja, en, in plaats van met die kleine lettertjes hier, omdat we echt alleen ABC hebben gekregen. En we gaan dat gaan doen. Dus is een breuk uiteraard. SOS, de overstaande op de schuine zijde. De overstaande moet dus bovenaan. Dus we gaan eerst opschrijven is AC. Ja, op de schuine zijde is BC. We vullen in. Ja, dus dit heb ik eigenlijk gewoon SOS. Hoek B, overstaande rechthoekzijde op de schuine zijde. We vullen in. AC is 3 meter. Je moet geen... van mij moet je geen afmetingen gebruiken in de berekening. Wat, behalve natuurlijk als ze niet dezelfde zijn. Dan moet je ze op de tekening zorgen dat het dezelfde zijn. Stel centimeter of meter. Dan zet je centimeter om naar meter of omgekeerd. Moeten wel dezelfde zijn. Maar in de berekening heb ik ze niet nodig dan. Ja. 3 meter op 5 meter. Ja, de schuine zijde is 5 meter. Wat moet je nu doen? 3 vijfden. Ja. 3 vijfden. Dus dat wil eigenlijk zeggen 0,6. Hè? Dus 0,6. Dat is het gemakkelijkste dat je er eigenlijk een commagetal van maakt. Waarom een commagetal? Je kan het ook in breukvorm opschrijven. Of gewoon 3 gedeeld door 5. Hè? Maar het is wel op die manier dat je gaat moeten werken. Goed. Wat gaan we doen? Dus we gaan de inverse sinus. Ik ga dat altijd in het rood zetten. Waarom? Omdat dat dan heel duidelijk is. Dus de inverse sinus... Dus om van gewone sinus B naar B te gaan, naar de hoek zelf. Dus ik heb eigenlijk het goniometrisch getal gevonden. 0,6 is de sinus van de hoek B. Ik moet invers gaan doen. Dus ik ga de inverse sinus op dat getal gaan toepassen. En dan vind ik de hoek B. Maar dat in het vorige stukje heb ik dat heel goed uitgelegd. Dus de inverse sinus. In uw rekenmachine moet je opletten dat je de haakjes gebruikt. 0,6. Ja. Je drukt op enter en dan heb je daar een decimale hoek gevonden. Uiteraard is het wel de bedoeling dat we altijd de 60-delige hoekmaat gaan vinden. Dus je gaat hier een uitkomst uitkomen.
Dat gaan we er eigenlijk voor zorgen dat we via DMS, ja, DMS, iedereen zo ondertussen moeten weten waar je dat terugvindt, dan komen we eigenlijk uit dat de hoek B gelijk is aan 36 graden, 52 seconden, minuten, sorry, aan 12 seconden. Ja. Dit is hoe dat je met je, dus ik ga dat nog een keer erboven voorschrijven, met je zakrekenmachine moet werken. Dus zakrekenmachine, de inverse sinus van het getal dat je uitkomt, als je je sinus berekent, is, dat is de tussenwaarde, ik heb je al geleerd, ik moet geen decimale graden hebben. Ja, dus dan gaan we eigenlijk, die hoek B zal niet dit zijn, maar via DMS ga je dan naar de 60-delige hoekmaat. En dit is je oplossing. Doe dat zeker mee een keer op je rekenmachine, dat je, op de, dat je kan vragen stellen voordat je de toets moet maken. Hè. Ja, goed. Tweede oefening. Gaan we opnieuw. Dus we hebben hier een hoek gekregen en we hebben een zijde gekregen. Bereken LM. Dus ik ga hier in het rood met een vraagteken. Ja, dan weet ik heel goed, ik heb drie elementen. Eén rood element en twee ja, die gegeven zijn. Die gegeven zijn, dus dan moeten we daar wel nu vanuit de hoek vertrekken. De hoek die gegeven is op dit moment, in oefening 2 van de eerste oefening, is K. K is 36 graden. Je kijkt, wat is er gegeven? Is het SOS, KAS of TOA? Ja, we gaan het erbij schrijven. We beginnen met het vraagteken. Het vraagteken ligt aan de overkant. Er is maar één mogelijke oplossing. Dat is de overstaande zijde. Dus je schrijft daar in het blauw, of in je kleurtje dat je gebruikt hebt, schrijf je daar O bij. Ja? Dan hebben we KM, is gegeven, 4 meter, dus dat is mijn derde gegeven. Dus je hebt altijd eentje dat je niet kent en twee dat je wel kent. Hè? Ja? Dus is 4 meter. Pas op, er zijn twee zijden die liggen aan een hoek. Hè? Ja? Dat is ofwel de schuine zijde, ofwel aan die hoek. Hè? Dat is ofwel de schuine zijde, ofwel een rechthoekzijde. Welke is het? Ja, als je, daarvoor moet je natuurlijk goed weten wat is de schuine zijde. Schuine zijde ligt recht tegenover de rechte hoek. Dus LK is de schuine zijde. Dus die kennen we niet. Dus dan is dit uiteraard de aanliggende rechthoekzijde. Ja? Want O ligt aan de overkant en is de rechthoekzijde. Ja? En dan hebben we hier, aangezien dat LK de schuine zijde is, kan dit niet anders zijn dan de aanliggende. We hebben een O en we hebben een A. Ja, dus hier hadden we SOS, hier hebben we TOA. Dus dat wil zeggen dat je met de tangens moet werken. De tangens van de hoek K. Je moet altijd van de hoek vertrekken die je gegeven hebt, of moet berekenen. Er gaan nooit twee hoeken gegeven zijn in zo'n oefening. Ja, later wel, maar nu niet. Ja. Goed, de tangens is altijd een breuk met bovenaan de overstaande rechthoekzijde. De overstaande rechthoekzijde, we benoemen hem als... met de lengte van die zijde, LM. En dan onderaan de aanliggende rechthoekzijde, KM. Ja, maar we kunnen wel iets invullen. Namelijk, de tangens van 36 graden. We kennen de hoek K, dus we kunnen dat invullen. Is gelijk aan. LM kennen we niet. Dus LM moet ik laten staan. Ja, maar KM ken ik wel, 4. Je moet nu wel goed opletten, ik schrijf die afmeting daar niet bij. Maar je moet wel in je hoofd hebben, hetgeen dat ik ga uitkomen van afmeting, hiervoor, zal uiteraard dan wel in meter zijn. Niet? Aangezien dat ik hier in meter werk, en ik blijf daarmee rekenen, gaat dat hier ook meter zijn. Ja, dus dat is wel een belangrijke, want dat moet je wel in je antwoord gaan noteren. Goed, tangens bevullen in 36 graden. LM kennen we niet, en 4 staat hier. Vergelijking oplossen. Het is altijd hetzelfde. Je hebt een onbekende, moet alleen blijven. De rest moet weg. Ja. Let op, we zitten met een breuk rechts. Ik heb je dat in een vorig stukje ook getoond. Als je met een breuk zit, in plaats van dat te gaan veranderen, doen we dat heel eenvoudig. We zetten dit op één kruisproduct. We gaan dat beschouwen als een evenredigheid. Vanaf dat je in je linkerlid of je rechterlid één breuk hebt, geen som van breuken, maar één breuk, dan maak je daar gewoon een gelijkheid van breuken van, namelijk een evenredigheid. En als je een evenredigheid hebt, dan mag je de eigenschap toepassen, het kruisproduct. Dat is de hoofdeigenschap van evenredigheden.
Hoe deden we dat ook alweer? Linksboven, rechtsonder. Ja. En linksonder, maal rechtsboven. Product, hé. Kruisproduct. Ja. Ik werk dat uit. En dus ik ga hier eventjes met dubbele pijlen gaan werken, want we zijn bezig met vergelijkingen. Hier moet een enkele zijn, sorry. Dus we gaan hier tangens van 36 graden maal 4 is 1 keer LM. Maar ja, 1 keer LM is gewoon LM. Hé. Dus ik laat hier al gewoon die 1 keer weg. En eigenlijk is nu ook gewoon je rekenmachine te pakken. Maar, goed opletten nu. Als je dit zo in je rekenmachine gaat ingeven, dan gaat hij de tangens nemen van 36 graden maal 4. Dat is niet de bedoeling. De bedoeling is dat we die tangens dat we uit zouden komen, maal 4 doen. En niet die hoek, hè, maal 4. Dus, heel belangrijk, haken. Zet er maar een uitroepteken bij, of twee, ja. Dus op je zakrekenmachine, dus ik ga er zakrekenmachine bij schrijven, moet je je hoek, je tangens, of hoe staat een sinus staan, of een cosinus, dat maakt niet veel uit, maar je moet dat eerst tussen haakjes zetten en dan pas maal 4 doen. Want anders gaat op je rekenmachine iets helemaal verkeerd uitkomen. Ja? Goed, dan komen we uit. Dus hier moet je geen inverse sinus of cosinus doen, want we krijgen de hoek al, hè. Het is maar als je eigenlijk de hoek zoekt, hè, dus als er een hoek gezocht wordt, dat je de inverse gaat moeten toepassen. Hier niet, hier hebben we de hoek gekregen. We kunnen die gaan uitrekenen met onze rekenmachine, het goniometrisch getal maal de afmeting en dan hebben we het. Dus wat komen we hieruit? Hè? Dus we hebben hier een uitkomst voor LM. Ja. Er staat eigenlijk niet om af te ronden. Ja. Er staat niet om af te ronden, dus ik ga ook even niet afronden. Let wel op. Ik zou graag hebben, dus ik ga dat misschien schrijven, dat misschien bovenaan bij de oefening, van om 5 cijfers naar de komma. 5 cijfers naar de komma. Waarom? Omdat ik dan zeker ben dat je juist bent. Ja, omdat je daar soms kleine verschilletjes hebt, maar pak 5 cijfers naar de komma bij deze oefening en dan ben ik zeker dat je het juist hebt. En jij ook, hè, als je wil verbeteren. Goed, dus ik ga opschrijven. Dus we komen uit, als we dit in onze rekenmachine gaan ingeven, tussen haakjes maal 4, let op dat je je bolken niet vergeet. Hè? Want tangens 36 of tangens 36 graden is iets helemaal anders. Ja? Je bolken, weet je het nog, second angle en dan heb je daar dat bolken. Goed, waar kom je uit? 2,90617 en let op, meter. Aangezien dat we in de opgave met meter werken, moet ik in mijn antwoord ook meter hebben. Je mag ook zeggen, ik schrijf hier alleen het getal en ik wil een antwoord formuleren. Dat kan. Goed, volgende oefening. Oefening 3. Andere driehoek. PQR berekent PQ. We hebben een hoek gekregen, we hebben PR een zijde gekregen. We moeten PQ berekenen. PQ berekenen, ik zet hem in het rood van een vraagteken. Nadenken, maar wat ben ik bezig? Ik vertrek van mijn hoek. Vertrek van mijn hoek. Ik moet eerst nadenken, wat is mijn schuine zijde? Ja, dan weet je ook wat dat de rechthoekzijden zijn. Hè? Recht tegenover de rechterhoek ligt de schuine zijde. Voilà, dus ons vraagteken zal de S van schuine zijde zijn. PQ moeten we zoeken, dat is de schuine zijde. Wat is dan die 4 meter? Aangezien dat hij aan de hoek ligt en niet aan de overkant, ja, is dit de A. We hebben een A en we hebben een S, dus hier werken we met kas. De cosinus van, en het is de hoek P die we kennen, gaan we opschrijven als aanliggende rechthoekzijde op de schuine zijde. De aanliggende rechthoekzijde is PR, die ligt aan de hoek P. En de schuine zijde moet onderaan, dat is PQ. We gaan invullen. De cosinus van, we kennen deze hoek, 40 graden, is gelijk aan. PR kennen we ook, staat bovenaan, 4 gedeeld door. PQ. Ja. Vergelijking oplossen. Onze onbekende is PQ. We zitten weer met een breuk aan de rechterkant. Dus we gaan er weer een evenredigheid van maken met een kruisproduct. Dubbele pijl. Dus linksboven maal rechtsonder. Product, he. Maal, geen plus tussen zetten. He. Cosinus 40 graden maal PQ is gelijk aan 1 maal 4 is 4. Let op, het is een beetje anders als hier. Hier stond het eigenlijk al mooi. Hier stond mijn onbekende al alleen. Maar hier nog niet. Zie je dat? Dus hier staat een dien eigenlijk ja, nog niet alleen. Dus wat moet er hier nu nog gebeuren? Let goed op.
dit moet naar de andere kant. Ik ga dat onderaan. Dus bij maal zet ik mijn pijl onderaan. Waarom zet ik dat onderaan? Je moet bij een vergelijking, als je iets weg wilt uit een lid, hier uit het linkerlid, moet je je bewerking omkeren. Bewerking omkeren. Van maal, omgekeerde bewerking, is gedeeld door. We zijn dat gewoon om dat in een breuk te schrijven. Voilà, dus ik heb hier een dubbele pijl. PQ blijft alleen over. Maar wat komt er nu? Hier, dat blijft staan. Je moet wel opletten dat je niet plots die 4 van onder zet. Hè? Dus hetgeen dat je verplaatst, maal wordt gedeeld door dat je onderaan gaat plaatsen. Cosinus 40 graden. Ja. Oké, okay, dus nog een keer. Linksboven maal rechtsonder. Cosinus 40 graden maal PQ. 1 maal 4 is 4. PQ moet alleen staan. Cosinus 40 graden moet weg naar die kant. Ja. En dan hebben we eigenlijk 4 gedeeld door cosinus 40 graden. Let goed op alsjeblieft. Hetzelfde principe, zet dat tussen haakjes. Dus een breuk of een gedeeld. Je mag gedeeld door of je mag een breuk pakken, dat maakt niet uit. Maar je moet wel opletten dat je dat tussen haakjes zet. Dus, en ook je bolletje niet vergeten. En dan komen we uit, we hebben maar één oplossing. PQ, 5 cijfers na de komma. Dan komen we uit 5,22163 meter. 5,22163 meter. Ja, als ik dit ingeef, dat is ook weer zakreken. Dus zet er misschien weer twee uitroeptekens bij, zakrekenmachine. 4 gedeeld door cosinus van 40 graden, kom je uit 5,22163 meter. Let op, hè. Ja, goed. Laatste oefening van deze reeks. Dan hebben we bereken RS. Ja, dus RS, mijn driehoek zet dan maar in het rood, met een vraagteken, is deze zijde. Goed nadenken, je vertrekt van je hoek. De hoek die gegeven is, is hoek S. Ja, dus we gaan van daaruit gaan bekijken wat die andere twee gegevens zijn. We hebben twee eenzijden gekregen en één moeten we berekenen. Je zoekt eerst je schuine zijde, die ligt hier aan de overkant. Dat hebben we niet gekregen en dat hebben we niet nodig. Dus de schuine zijde hebben we hier niet nodig. Dan zou er eigenlijk bij u al een balkje moeten erin komen. Hè? Schuine zijde niet nodig, er zal maar één oplossing zijn. Dan weten we ook dat de andere twee gegevens de overstaande en de aanliggende rechthoekzijde zijn. Ja? We vertrekken van onze hoek naar de overkant. Dit is de overstaande rechthoekzijde. En dan natuurlijk die eraan ligt, ja, is de aanliggende rechthoekzijde. En die moeten we berekenen. De aanliggende rechthoekzijde moeten we berekenen. O en A, we hadden al een voorgevoel, maar dit is dus TOA. Dat wil zeggen dat we bezig zijn met de tangens. De tangens van de hoek is, want dat is de hoek dat we gekregen hebben, is overstaand RT op aanliggend RS. We vullen in wat dat we kennen. Tangens van 28 graden is gelijk aan RT 4 op aanliggend, kennen we niet, dus dat is RS, laten we staan. Dit is een beetje een gelijkaardige oefening als hier, waar dat uw onbekende rechtsonder staat. Dus we gaan een beetje gelijkaardige stappen moeten toepassen. We maken er een evenredigheid van, kruisproduct. Voilà, linksboven maal rechtsonder. Tangens van 28 graden maal RS is gelijk aan 1 maal 4 is 4. Staat niet alleen die RS, dus gaan we die tangens van 28 graden wegdoen door maal wordt gedeeld door. Ja, dus we hebben RS blijft nu wel alleen over. Pas op, die 4 stond er al. Gaan we delen door dat dat verplaatst wordt. Tangens 28 graden. Voilà. Let op. Weer hetzelfde principe. Uitroepteken, uitroepteken. Met de zakrekenmachine gaan we dat tussen haakjes zetten. En als je dat uitkomt, 5 cijfers na de komma, heb je voor RS. Let op, we zaten al een meter. 7,5291 meter. Stel dat je iets helemaal anders uitkomt met je rekenmachine, want ik weet dat niet iedereen dezelfde rekenmachine heeft. Alsjeblieft, film het even. Ja, wat dat jij doet op je rekenmachine, stuur het mij door. En dan kan ik je tips geven van wat u verkeerd of wat zou er eventueel fout kunnen zijn. Ja? Maar kijk zeker nog een keer in dat vorige filmpje, het eerste filmpje, van hoe moet ik daar nu mee rekenen, niet met die rekenmachine. Ja? Oké. Okay. Dit is deel 1 van hoofdstuk 5.3 oefeningen. Op naar deel 2.